Het idee van een dwarpstuin in Hallem begon mij het persoonlijk bijdragen willen aan een dwarszaam leven. De Groentetuin leidt jong in Hallem. Het mat mensen dichterbij oorbrengen. De grootste reden is dat mensen elkaar hier treffen kennen. En wij willen graag mensen met elkaar verbinden. En je kent hier zelfs, zat hier achter Sjuggen, wordt hier ook al je groente verbouwd. En daar aan de andere kant, daar komt ook een pluktuin. Waar prachtige bosjes bloemen geïnstalleerd worden kennen. Maar het is vooral dat mensen hier ook ontwerp wezen kennen. Dus een stukje zoenens is het, gewoon in de boetenloft wezen. Jeanette Helma is een van de vrijwilligers van de tuin en verzwaart de gewaaksen goed. Ze zocht het grote voordeel van de verbinding van de Groentetuin. Het voordeel van een dwarpstuin is dat je het mooi kan dragen. En ook bijvoorbeeld het oogsten van het spul. Want als de bjensjes of de poeltjes kleer binnen, dan binnen de meeste mensen het liefst op vakantie. En dan hebben ze zoiets van, goh, nou, maar dan krijg ik mijn poeltjes kleer. En als wij mooi elkaar hier binnen, er is altijd wel iemand die er zorg voor draagt. Dan heb je zoiets van, goh, red je hem er mooi? Ja, tuurlijk. En dan gaat het altijd terug. Er is een 3-jaren plan uitschreven. Daarmee moet de dwarpstuin nog groter en diverser worden. Het zit dus een hele hectare en een hectare in. Dus we hebben alle keer lietse stukjes maken, een beetje pluktuin, een stukje rappels, er zit een stukje graan in, er is een viever, groentetuin, er binnen straks themacirkels. Dus er is van alles en nog wat te beleven. De dwarpstuin wordt nu 1 juni feestelijk openen.